Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Hey wassens, welkom bij een spliksplinter nieuwe vlog alweer. En ja, ik had gezegd, tot na het jaar, maar we zien er dus nog juist voor het einde van het jaar weer. Maar ja, met een eindejaarspecial. En laten we het zien in de titel dat we er gaan over die massa. Normaal zien we het niet echt in de winter. Ja, het is juist weer ferme buien geweest. Maar goed, wat, het is de griezen kan dat tegen. Maar de roen, hier kijk, de roen niet. En kijk, daar zei papa ook alweer een beetje verder geknutseld. En dan hangt hier nog eens de lampen aan dus een werkbank. En ja, voor hier verder te werken en te doen. Ja, dat komt allemaal dik in orde. Oh, kijk, zie hem staan. Woe! Moeten we ook nog achter een beetje cadeautjes voor onder de kerstboom. Weet wel, ja, dat is een beetje traditie tot tussen. We leggen er eigenlijk ook cadeautjes onder de kerstboom voor mijn nieuwjaar. Ja, ik weet niet, zijn er nog die dat doen of niet? Ik weet het niet, maar we doen dat wel. Ja, we gaan hier een cold start doen, niet onder de koe. Potverdikke, ja, ik had dat nog niet aan gepeest. We gaan dat spel hier een keer aan hang steken, hè. Hopsa. Ah. Jawel, de holstan en de cupzeteltjes, laten we dat modden. Oh, en nu niet willen starten, dat is zo de rampen zijn, hè. 1, 2. Oh. Van eigen zet met de micro er nu wel niet op. Hey, hou dat spel hier op boven, dat lawaai beter is. Maar ja, gaat ook wel gehoord in zeker. We gaan de poort openzetten dat we niet verhassen, hè, mensen. Hopsakee. Ahoy kapiteintjes, jawel, kun ik er hier zijn. We staan hier dus onder de parkingen, we moeten nog een kerst shoppen. En wat wil dat zeggen, kun ik er hier zijn? Dat weer ferm veel lawaai gaat maken, want dat ik even filmen, ja. Die al die zijn baan piept nog een beetje, goed hard, nee. Woe! Ja, we zijn hier gaan shoppen, kijk wat ik hier allemaal gekocht heb. 1 tweede, het was groots. Ik ben van gedachte van de lotto te winnen en het volgende filmpje met een Porsche is, toen weet je dat ik gewonnen. En het volgende filmpje nog hun ek is, ja, toen heb ik niet gewonnen, nee. En ik heb nog een cadeau voor papa gekocht ook. Wat dat keertje zou kosten? Wacht, hé. Allee. Ja. Ja, laat het niet volgen, hè. Tada! Ah ja, mag nog niet zeggen wat dat is, anders wordt geen cadeautjes in, hè. Ja, en nu een beetje spannend, die mensen. Oh, ik heb stress, hè. Eigenlijk, het zit al lang in mijn hoofd, ik wil een schoon filmpje maken. Ja, je hebt al gezien in de titel, hè. Ja, 4 werkbussen aan de auto, hè. Kijk. Oh. Ja, stressmomentje, maar we gaan dat allemaal nog prepareren dat dat in orde komt. We zijn hier dus aan het spotje waar dat het gaat gebeuren, dat uit de maxen. Eén probleem. Poes hun auto staat hier en mijn auto staat daar. En mijn auto moet eigenlijk draaien en dat bandje is hier zodanig smal dat we hier eigenlijk niet kunnen draaien. En het is ook chazeniek. Oh, chazeniek, je klopt toe, want kijk, hier staan we eigenlijk gewoon aan het land, wat je kunt zien. En met dat zoveel geregend heeft, riskeer je dat niet voor meer te draaien. Maar ja, we moeten alleen moeten proberen, ja. Ja, als we hier een spectaculaire ding willen doen, moet een spectaculaire stunt doen dan ook, hè. Ja, het is aan het filmen en mijn poes wil toeteren. Toetert maar. Voilà, dat is gebeurd. Ja, voilà. Toet. Ah, kijk, daar is de gasten. Dat wil ik zien, mijn facteur staat geparkeerd, hè. Nou, we moeten juist de exacte camera-instelling doen, dat hier niet misloopt, hè. Maar heeft toe, hier staat dat als schoon, hè. Oh. Ja, wat een gasten. Ik had dus de stress van mijn leven, nee. Maar goed, ik promote dus niks. Ik heb niks gedaan, ik heb niks misdaan. Alles is gefilmd in het buitenland en ik weet ervan niks of hoe of wat. Dat is mijn auto die daar geparkeerd staat en Sessa. En dat spotje uit Poes gevonden.
kijk er hier, Push Live, aan het werk, ze is aan het editen, kijk wat dat aan het doen is. Ja, natuurlijk. Kun je het er zien? Ja, hé. Chique. Ja, chique. Dat is, ze zijn dat een beetje aan het bekijken en aan het doen. Voor een gewoon een foto ertussen te trekken. Ja, ik heb ook een film met mijn telefoon. Als ik rap bekeken heb mijn cameraatje, is het vuurwerk net iets te hoog voor gewoon in beeld te zijn. Dus dat is eigenlijk wel een spittige zaken. En ik vind dat vrij jammer. Maar goed, het was gewoon, de kick was enorm. Ik vond dat echt eerste hassen. En maar misschien komt er ook een vuurwerkvideo met nieuwjaar, hè? Ah ja, ik zei dus juist tegen Poes, ik zei ja lap, met een camera stond op aan het maten. En ik zie niets in beeld. En toen kwam zo met tak al uit hier, een lampje. Ja, te laat, hè. Maar ja, merci Poes. Fase. Hassen, we gaan hier ook trekken, hè. Hopla. Een fusty met perzik. Vroeger was het, ja, wat was het vroeger? Vanillemelk van Vanille Vital. Dat was kwijt niet goed. Maar ja, nu zit ik een beetje in de perzikperiode. Iced tea perzik, fused tea perzik, all nuts en kluts. Dus ja, kijk, wat je kunt zien, daar staat dus weer gewoon binnen geparkeerd. Ja, dat was heel erg de max. Ik heb dat al kunnen doen. Natuurlijk, in het filmpje had het vuurwerkfeest vlak boven de camera in. Oh no, maar ja, kijk, 1 pogingen en het was dat, het was wat dat was, hé. Ik was het 3 keer proberen. Ja, en dus dat was dus de eindejaarsspecial van Arne. Ja, zoveel heb ik weer niet voorgesteld, maar goed, wat. We hebben lekker naar buiten geweest met niet 30. Onder de en een keer aan de punten passeert ook. En ja, natuurlijk rustig, heb het gemaakt. Ik heb een klein beetje, ziep. Maar ja, ik ben uit een helft voor heel een punt rond te trekken. Ik durf dat niet, ik kan dat niet. En ik geef dat eerlijk toe, ik kan dat ook niet. Een punt voor hier de deur te trekken, ik heb de bal nog niet voor, sorry, kijk. Maar goed, kijk. Het is nu dus vrijdag. Nu vandaag dat ik dat filmpje maak, is het vrijdagavond. En ja, toen heb je zaterdag en zondagavond is het oudjaarsavond. Misschien ga ik toch een filmpje maken, misschien niet. We gaan het allemaal zien. Maar in ieder geval, ik ga je er niet meer zien voor het einde van het jaar. Wat moet ik toch weer zeggen? Nou ja, gelukkig nieuwjaar mensen. Ja, maak allemaal een beetje een goede voornemens en zie Allah. En ja, sowieso is het heel veilig. Met oudjaarsavond niet te veel drinken en achter stuur kruipen. Veilig vuurwerk afsteken, het mag. Want in veel gemeenten mag het niet. Waar ik waren op de locatie geheim mocht het wel, buitenland, het wel. Goed, wat, ik vond dat echt wel de max, daar gaan we zo'n beetje een kijk. Misschien moeten we dat wel een keer doen met de andere auto's ook, ja, we zien het wel. Wat heb ik nu nog te zeggen? Ja, vergeet niet te liken, te abonneren en heel de Bataclan. En geniet van het einde van het jaar, gasten. Allee, tot en draai!